Goedemiddag allemaal, fijn dat jullie er allemaal zijn. Mooi vol badhuis. Nu al een succes qua opkomst. De volgorde is als volgt. Wij gaan eerst nu even een klein dit praatje even houden ter inleiding. Daarna doen we de auditie. En als de auditie is geweest, dan gaan we in een klein groepje even bekijken wie het zijn geworden. Erik. Dit is Erik, de initiatiefnemer, dames en heren, van Salomon Oproer. In het script staat een scène over het feit dat het jonge Salomon, die vertrekt uit Duitsland. Nou, en die vertrok vanwege discriminatie. En kwam uiteindelijk in Groningen terecht. En van Groningen kwam hij in de Westereen terecht, waar we nu zitten. Hij heeft hier dus rondgelopen. En toen was er in eind 17e eeuw, 1797, was daar in één keer het Kolmer Oproer. En Salomon was een van de leiders daarvan. Het feit dat wij nu Fries en Nederlands praten, dat hebben we een beetje te danken aan het feit dat die jongens geknokt hebben voor ons bestaan. Anders hadden we hier Frans gesproken. Nou, sterker nog, het waren eigenlijk de enige mensen in heel Nederland die tegen de Fransen in opstand kwamen. Dus het waren de Warpieken die er nog iets aan deden. Dus daar kunnen we ook heel trots op zijn. Altijd zo, hè? Altijd de Warpieken. Ja, dat houden we even binnenskamers, maar het is eigenlijk altijd zo inderdaad. Wij kennen echt een lange uitstellen, jongens. We gaan nu beginnen met de auditie. Ik moest het in mijn eentje klaar, tot die ooit weer terug zou zijn. Had ik maar iemand om van te houden. Twee zachte armen om me heen, die mij altijd beschermen zouden. Ik voel me zo verdomd alleen. De eerste. Uit Kolm. Brian van der Meulen. Gefeliciteerd. Erg goed. Kinderen willen niet met spelen, noemen me rat en wijzen me na. De enige die me wat kan schelen, die is er nooit, dat is mijn pa. Het tweede is geworden een boek, dat is een man uit Jestermar, Gerjan Keizer. Gefeliciteerd, jongen. Die is er nooit, dat is mijn pa. Mijn moeder kan me niet verdragen, nooit doe ik iets voor haar goed. Ja, en toen moesten we heel lang dubben van, we moeten er nog één. En uiteindelijk hebben we degene genomen die meteen liet zien dat hij ervaring heeft. En dat is Rowan Vis geworden. Gefeliciteerd. Had ik maar iemand om van te houden, twee zachte armen om me heen, die mij altijd Wij staan hier op de Salomon Leefjesrit. Het ken het beter. We hebben de auditie jongen voor de Liedse Salomon. En dit ben ze worden. Ja, dit ben ze. Dit is Brian. En dit is Rowan. En dit is Gerjan. Ja, fantastisch. En wij zeggen hem alle hier bij Salomon, het Kolmer Oproer.